Goedendag, je kijkt naar het weerbericht van Weerplaza.nl. Het weer wordt vandaag bepaald door een hoge drukgebied. Het ligt boven ons land en zorgt voor weinig bewolking. Alleen vanochtend vroeg komt eerst nog plaatselijk mist of nevel voor, maar deze lossen snel op en dan schijnt de zon volop. De temperatuur ligt vanochtend rond een graad of 17. Vanmiddag wordt het 22 tot 24 graden. Er staat weinig wind. We zien alleen maar zonneschijn, slechts een paar stapelwolken, vooral in het noorden van het land. Vanavond is het helder en droog en dan ligt de temperatuur tussen de 18 en de 20 graden en de wind houdt het vanavond rustig. En vannacht koelt het dan verder af naar 12 graden. En morgen wordt het met 24 of 25 graden de warmste dag van de week. Het is vrij zonnig en het blijft ook droog en er staat amper wind. En als de wind waait, waait hij vanuit het zuiden tot westen. Op donderdag en vrijdag zien we wat meer bewolking, maar de zon die schijnt ook van tijd tot tijd en het wordt 21 tot 25 graden. Zaterdag wordt het wisselvallig, maar dan is het nog wel warm met 23 graden. Pas daarna gaat de temperatuur naar beneden. Ik ben Diana Woei van Weerplaza.nl.